Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over een aantal actuele energieonderwerpen. De video van vorige week is wat ons betreft een nieuw record geweest. We hebben zoveel kijkers gehad, 5 keer meer dan we gemiddeld normaal gesproken hebben. Dus we hopen dat we die trend kunnen voortzetten. Eerste onderwerp wat ik wil bespreken is dat Trump heeft aangegeven de olieprijs zou per vat terug naar $43 moeten. En daar kunnen we over lachen en doen, hè, want het is bijna onmogelijk, maar het is wel mogelijk. Er is alleen één ding wat er nodig is om dat voor elkaar te krijgen. Dat is dat de Amerikaanse economie in elkaar stort, zodat ze veel minder olie gaan gebruiken. Dan is het mogelijk om die olieprijs tot $43 te krijgen. Of er moet ergens een vreselijke oorlog uitbreken, waarbij er dan ook onrust ontstaat. Maar gewoon tegen Saudi-Arabië zeggen van joh, je moet je olieprijs omlaag gooien, je moet veel meer produceren. En denken dat Saudi-Arabië dat nog gaat doen. Ja, dat zit er wat mij betreft niet in. Maar hoe kijk jij daarnaar, Ronald? Ja, ik weet niet die $45 vandaan komt. Maar goed, weet je, dat is de onderkant. Hè. De afgelopen, als je kijkt, 15 jaar ongeveer zit de gemiddelde olieprijs rond de 55, $60 per vat. Hè. Dus we zitten nu wat hoger. Nou, hoe komt dat? Dat komt omdat OPEC natuurlijk die 2,2 miljoen vaten kunstmatig van die markt houdt. Nou, waarom doen ze dat? Eigenlijk is het alleen maar Saoedi-Arabië die dan met een paar kleinere landen dat aanzwengelt. Rusland heeft eigenlijk ook nu even niks te zeggen wat dat betreft in de OPEC+. Maar het is natuurlijk wel zo dat die Midden-Oosten zien een heel groot gevaar op zich afkomen, wat reëel is. En dat gaat ook gebeuren. Dus er is een mindere vraag naar olie na 2035, hè, omdat we gewoon toch die klimaatdoelen moeten halen. Nou, daar hebben ze heel veel geld voor nodig om die transitie te maken van olie naar bijvoorbeeld waterstof, een toeristencentrum, wat ze nodig hebben. Ze moeten handelsmaatschappij willen ze worden of handelsland worden om alle financiering in het Midden-Oosten voor bedrijven rond te kunnen krijgen. Dat heet Vision 2030. Dat is al bekend, denk ik, bij de meeste mensen. Daarvoor heb je ongeveer een olieprijs nodig tussen de 87 en $90 per vat. En dat is de reden dus dat Saoedi-Arabië, lees OPEC, dus blijft beperken. Dus als ik daarnaar kijk, dan kan ik echt niet geloven dat als je sinds OPEC jaar na jaar al aan het beperken bent om eindelijk die bodem onder die prijs te zetten, met een wereldwijd lage olievoorraadprijs, want de olievoorraad is nog nooit zo laag geweest sinds de afgelopen decennia als nu, dat ik het niet zie komen dat die olieprijs heel hard naar beneden gaat. En als de economie van Amerika invalt, of in gaat zakken, dan zul je ook zien dat er minder olie geproduceerd gaat worden. Want schalieolie kan absoluut niet met die 40 of $45 overweg. Dus dan zal niet OPEC terugdraaien, maar dan zullen de olieproducenten in Amerika terug gaan draaien. En uiteraard, dat leidt dan weer tot minder productie, komt die markt weer in balans. En dan gaat die markt gewoon weer terug. Dus eerlijk gezegd, ik zie dit scenario niet ontwikkelen de komende jaren. Nee, ik ook niet. En ik denk ook niet serieus is. Want zou het alsnog, hè, zou Saudi-Arabië zeggen van we gaan weer onze eigen economie te grabbel en we gaan dat doen. Dan nog zou een Iran kunnen zeggen van oh, maar dan gaan wij gewoon extra of juist En dat minder hebben dat produceren. hebben ze natuurlijk één keer gedaan. Hè, en dan op een gegeven moment zagen ze toen dat anderen van die beperking gingen anderen Ja. van profiteren. Ja, ze zijn natuurlijk niet achterlijk. Als er één land is wat snapt wel hoe die oliemarkt en de macht, dan is het Saoedi-Arabië. En Trump kan roepen wat hij wil, drill baby drill. Uiteindelijk is het gewoon de markt die het bepaalt. En het is niet zo dat olieproducenten in Amerika, die hebben die les geleerd met corona. Die gaan niet hun geld wat ze nu verdienen in extra productie investeren. Want je maakt alleen maar, wat je net zei, je krijgt extra productie. Dus wat ben je aan het doen met je eigen geld? Ervoor zorgen dat de olieprijs omlaag gaat. De aandeelhouders van oliebedrijven die hebben zoveel verlies geleden in de jaren van corona. Dat beloofd is dat de winsten uitgekeerd gaan worden in de vorm van dividend. En niet in de vergroting van de productiecapaciteit. Dus dat is ook een argument. En je ziet ook dat dat nu gebeurt. Zelfs met de huidige olieprijzen. Bijna alles van de free cashflow gaat richting de aandeelhouder en gaat niet in het zeg maar produceren en het bouwen en het neerzetten van extra rigs in olievelden. Dus nee, laten we dat maar even passeren.
Inderdaad. Ja, en dan gaan we direct naar het tweede onderwerp. En dat is de dreiging van een 25% importheffing voor Canada. Want ik noem even Canada, er zijn meerdere landen die dat krijgen, ook de EU. Maar er is met name weer door Trump aangegeven op 1 februari 25% importheffing voor Canada. Want het is zo oneerlijk, want Canada gaat veel meer exporteren naar ons dan dat ze van ons uit importeren. En dat klopt, omdat natuurlijk Amerika een heel groot land is waar heel veel mensen wonen. En Canada een olie-exporteur is naar Amerika toe. Dus dan is inderdaad de evenwicht in die handel is, ja, onevenwichtig. Maar dat is heel logisch. Maar dat ziet Trump niet. Dus die is nu van plan om een 25% importheffing te gaan heffen. Of dat daadwerkelijk doorgaat, het is nog een paar dagen. Het zou eind komende week moet het dan gebeuren. Ja, dat moeten we nog maar even afwachten. Maar het kan wel enorme gevolgen hebben, ook weer voor die oliemarkt. Want Amerika, de Verenigde Staten, heeft die olie uit Canada wel keihard nodig. Maar we praten toch over zo'n 4 miljoen vaten per dag. En ja, ik zie niet in hoe Amerika dat eventjes gaat compenseren. Dus ik ben benieuwd wat hier gaat gebeuren komende week. Hoe kijk jij ernaar? Nou, dit is eigenlijk een heel simpel gebeuren. Kijk, de raffinaderijen in Amerika die zijn dusdanig geconfigureerd dat ze eigenlijk de zware crude, noemen ze dat, kwaliteit nodig hebben om maximaal benzine, diesel, kerosine uit hun raffinaderijen te toveren. De eigen olie die ze hebben, die is van een betere kwaliteit. Daar kunnen ze hogere prijzen voor krijgen. En die exporteren ze dus richting Verre Oosten of Europa. Dus wat ze doen is eigenlijk gewoon, ze kopen misschien dan wel, vinden ze zelf dan, wat duur of onnodig olie. Maar heel simpel, ze profiteren ervan omdat het een bepaalde kwaliteit heeft. En dan is het natuurlijk heel makkelijk om te zeggen, ja, wij moeten veel van jullie olie halen, maar we hebben zelf ook. Nou, dan moeten ze nieuwe raffinaderijen bouwen die wel hun eigen kwaliteit aankunnen. Of ze moeten hun raffinaderijen aanpassen, wat trouwens heel lastig is hoor. Want dat is niet even een paar boutjes en moertjes aandraaien. Zo werkt dat helemaal niet. Dus het is een beetje huilen met de wolven. Ze hebben gewoon die kwaliteit nodig. Hebben ze natuurlijk de voordeel van dat de afstand dichtbij is. En ze betalen er ook minder dan voor wat ze in de normale oliemarkt zouden moeten betalen. Dus ik vind het eigenlijk een hele kromme redenering. En de winst die ze zelf maken, om die extra kwaliteit die zij hebben te verkopen aan het Midden-Oosten, of sorry, Verre Oosten en Europa, steken ze in hun eigen zak. En daar kunnen ze makkelijk dan ook dat weer mee betalen. Dus ze exporteren zelf veel meer dan die 4 miljoen die ze daarvan Canada inhalen. Dus ik denk dat het niet doorgaat. Wat we wel gezien hebben, want we hebben het hier wel over beleggen, is dat al die Canadese oliemaatschappijen een enorme koersdaling hebben laten zien op die dreigement van Trump. Dus als je een beetje verstandig bent, je volgt die markt, en het moment dat je hoort dat Trump het niet gaat doen, dan moet je al die aandelen wel in je bezit hebben, want die gaan gewoon keihard weer 20, 30, 40% stijgen. Op dit ogenblik is het natuurlijk een beetje lot uit de loterij, want je weet nooit met Trump. Maar je kan wel zorgen dat je alles klaar hebt staan, een paar tikken in de enter bij je broker en dan heb je die aandelen in je bezit. Ja, nou dat kan ik me in vinden. Want ja, dat is inderdaad nu wel interessant om die aandelen eens even goed te bekijken. Maar dan moet je dus wel de Canadese olieproducerende bedrijven hebben. En ja, goed, er zit nu nog wel een gokelement in, maar je hebt gelijk. Het zou heel onverstandig zijn om Canada een 25% importheffing op te leggen. Maar ja, het is ook heel onverstandig om de buitenlanders weg te sturen. En dat doen ze nu ook. Dus je weet het nu niet. Het laatste onderwerp wat ik even heb. Daarna dan heb jij nog een onderwerp. Maar het laatste onderwerp wat ik heb is vandaag ongelooflijk actueel. Dat is het DeepSeek. Dat is die AI-app de toepassing van China. En die is naar buiten gekomen van, nou, wij hebben een AI-basis gemaakt waarbij we veel minder stroom verbruiken en we ook met andere chips kunnen werken. Wij hebben die dure chips van ASML niet meer nodig of vanuit Taiwan niet meer nodig om AI te kunnen doen. Of het allemaal waar is, dat is even de vraag, dat is nog wat pril. Maar we zagen vanochtend ASML 9% omlaag gaan. We zien over heel de wereld tech-aandelen toch wel klappen krijgen. Niet zoveel als ASML, maar toch procenten eraf. Dus men is dan toch wel ongerust erover dat dat waar kan zijn. En ik denk ook wel dat er
een basis is. Hè? Want we hebben natuurlijk gezien, ASML die had heel de wereld als klant. Toen heeft Amerika gezegd, jij mag niet meer aan China leveren. Ja, dat is nogal een markt. Ondertussen zegt ASML hier, hè, we komen dus vlakbij ASML, van ja, wij gaan uitbreiden en uitbreiden. En dat hebben ze ooit eerder gedaan. Dat is al 20 jaar geleden. Maar toen zei ze ook, we gaan uitbreiden. Er komt een extra fabriek. En vervolgens stortte die markt in. En die kwam er jarenlang niet. En nu zien we weer dat ASML eigenlijk op het punt zit om zich te verdubbelen. Maar uiteindelijk zie je nu die markt halveren. Ja, dat gaat dus frikken. Dus ik ben toch al bang dat hier een onrust ontstaat die niet zomaar weg is. Hoe kijk jij daarnaar? Ja, nou, zeg maar de korte daling nu, hè, dan denk je van ja, zoveel is het toch eigenlijk niet gebeurd als je dat relateert inderdaad aan AI en China. Ik ben denk ik eerder bang ook dat dit echt wel die handelsoorlog gaat worden, omdat AI toch ja, alles bepalend is met je concurrentievermogen en met wat jij natuurlijk kan doen. We hebben gezien in Amerika dus dat er 500 miljard is uitgezet voor AI, hè, waarvan de eerste 100 miljard nu door private partij opgehoest is, hè, door de 7 grote bedrijven. Daar de meeste van, die hebben dat geld in ieder geval ingelegd. Dus dat is al 100 miljard. Nou, het moet groeien naar 500. Dat zijn enorme bedragen. En we zien ze zien allemaal die toekomst. En uiteindelijk met AI ja, kun je je voordeel hebben op militair, op technologisch, op klimaat. Dus het is heel belangrijk dat je dat doet. Nou zien we 2 weken geleden dat Engeland dus ook volgt. Is nou de grootste AI-project wordt dat in Europa. Nou, Engeland staat nou niet bekend om het vooruitstreven en snel beslissingen nemen. Maar hier waren ze dan wel heel snel bij. Dat geeft ook denk ik wel het belang aan. Europa is nog aan het nadenken, maar ja, die komt altijd wat later. Maar die komen natuurlijk ook met een grote pot geld. Ja, en dan is het China ook natuurlijk. En we zien al de artikelen over de afnemende invloed van de dollar van de Amerikanen. Dat is natuurlijk al een iets. Ook militair gezien dat ze in het Midden-Oosten steeds meer ruimte verliezen aan Rusland en aan China. Dus ik denk het dan nu kenbaar maken dat China ook dus heel veel geld gaat steken in AI, dat die handelsbetrekkingen op scherp gaat stellen. En wat je zegt, ja, als ASML natuurlijk, ik dacht uit mijn hoofd dat het 20% marktaandeel was wat China uitmaakte van de totale verkoopportefeuille van ASML. Ja, als dat gaat wegvallen, dat zijn natuurlijk die hoogwaardige technische, en dan denk ik, daar zit dan dus ook de meeste marge op. Hè? Want als je natuurlijk leider bent in iets waar geen concurrentie is, dan kan je vragen wat je wil. Maar dan gaan we straks terug naar de normale, wat lagere marge machines die ASML mag verkopen. Ik denk, ja, daar krijgen natuurlijk wel bedrijven last van. En dat hoeft niet beperkt te blijven tot ASML. Dus ik denk dat daarom heel die techsector nu vandaag zo'n harde klap krijgt. Wat ik met name bang voor ben, is dat China zelf iets gaat ontwikkelen wat nu ASML doet. Mhm. En dat zal dan misschien minder goed zijn en dergelijke, maar dat China dat gaat opzetten, daar gaan ze dus in de loop van de tijd ervaring mee opdoen. En dat dus China straks gewoon keihard een concurrent van ASML op de wereld wordt. Hè? En ja, dat zal niet binnen 5 jaar zijn, maar op de langere termijn dat er gewoon de wereld in tweeën gedeeld wordt. En de ene deel is voor ASML, het andere deel is voor China wat dan gaat werken. Dus daar ben ik een beetje bang voor. Hey, jij had nog wat onderwerpen die je wilde bespreken. Die wil ik jou nog de ruimte voor geven. Ja, goed, dan zal ik eventjes mijn beeldscherm eventjes delen. Als het goed is, dan zie je nu. Dit is even wat ik wil delen met jullie. Nou, dit is ja, de markt zoals die is geweest met aardgas. Hè, waar ja, eigenlijk het afgelopen jaar heel veel geld mee verdiend is aardgas. Je zag het aankomen, de kou, alles wat voorspeld was, is ook toen gebeurd. Dat was eigenlijk de maand januari. Dit is even een plaatje van februari. En dan zie je al eigenlijk, ja, je moet wel even goed kijken, want het is een wereldkaart. Dit is heel de wereld eigenlijk dat je hier Amerika ziet liggen. En je ziet hier zie je, Europa liggen. Dus hier Europa zie je al een stuk warmer wordt het. En je ziet eigenlijk de koude delen dat die allemaal opgelost zijn. En ja, wat je eigenlijk dus hier ziet is dat het uit elkaar gespeeld wordt. Dus dat februari waarschijnlijk niet zo koud wordt. Eigenlijk warmer dan gemiddeld. En de verwachting, dit heb ik ook vorige week gedeeld op YouTube en met mijn abonnees. Ik heb gezegd, jongens, verkoop al je aardgasaandelen. Want we kunnen straks veel goedkoper weer terugkopen als dat warme weer opeens er is. Kun je je meestal niet voorstellen als het als echt historisch koud is geweest in de VS. Je zit er middenin. Dan kan niemand geloven dat het een week later weer koud is of warmer wordt. Maar dat kan dus wel. En we zagen dus nu ook vandaag bijna 7% daling van die aardgasprijs in de VS. Nou, dat zie je dan ook met die aardgasaandelen die ik dan zelf maak met mijn rotatiegrafiek. Even
heel simpel uitgelegd, in het groene vlak, daar zit je in de top. En dan moet je snel afscheid gaan nemen. In het roze vlak, dan moet je juist gaan kopen. Daar gaan we nu even niet op in deze video. Maar ja, je ziet dat nu eigenlijk al die aandelen in de top zitten. En vervolgens ga je dan weer de cyclus krijgen van dalen en bodemen. En dan krijg je weer dat het gaat verbeteren en gaat het weer naar de top. Dat is eigenlijk de 4 stadia die eigenlijk in elke cyclus zit. Dus wat dat betreft zou ik zeggen, wees niet eigenwijs en pak gewoon je winst. Want de aardgasprijs is hard gestegen. We komen van 1,5 van nog een jaar geleden en nu naar $4 per miljoen BTU. Dus meer dan een verdubbeling. Nou, wat je ook ziet met de vrede en met de opmerking ook dat de Houthis zeg maar geen schepen meer aan gaan vallen in het Suezkanaal, zie je ook dat de scheepvaart wat beter doet. Dus wat je ook ziet is dat de aardgastankerbedrijven, dat die nu weer verder naar beneden gaan. Er was even een hoop, dat zie je ook in de grafiek waar ik mijn muis beweeg, zo rechts beneden onderaan. Dat die vrachttarieven weer aan gaan trekken, maar je ziet eigenlijk weer dat ze weer gaan dippen naar het lagere niveau. Er is gewoon weinig vraag op dit ogenblik naar die LNG-cargo's. In ieder geval niet in het Verre Oosten. En wat ze over hebben in het Verre Oosten. Vorige week zijn er 6 boten vanuit het Verre Oosten omgedraaid richting Europa en het Verenigd Koninkrijk. Maar extra vraag is er eigenlijk nog niet. Dat gaat pas komen natuurlijk wanneer de aardgasvoorraden weer gevuld gaan worden in Europa. En dat zal niet voor, denk ik, april, mei zijn. Dus dit is wel een kans om hier de bodems weer te gaan pakken. En vervolgens kun je zien dat je dan weer heel snel een stijgende lijn kan pakken. Dit was even aardgas. Nou, dan heb je natuurlijk ook de olieaandelen. Nou, je ziet dat olie eigenlijk, als je kijkt over de afgelopen weken, best wel in een bandbreedte heeft gezeten. Een beetje op, een beetje na. Je ziet nu dat het een beetje naar beneden aan het trekken is. En je ziet ook dat de meeste aandelen, zeg maar, via die blauwe sector, de improving sector, zoals dat mooi heet, naar de leading sector gaat. Betekent ook dat je hier ook op moet gaan passen. En dat als je daar winst hebt gepakt, dat je ook daar wat gaat doen. De olieprijs is heel moeilijk om te voorspellen wat dat nu gaat doen. Want die kan omlaag gaan als er echt slecht nieuws gaat komen. Maar aan de andere kant, we zien wel dat die aardgasvoorraden zo laag zijn wereldwijd, dat er eigenlijk geen reden is om aan te nemen dat het hard kan vallen. Maar ook hier zitten we nu eventjes met de meeste aandelen op, zeg maar, de wat hogere niveaus. En we moeten eerst even wachten op wat meer vraag vanuit het Verre Oosten. Of we moeten voorraadafnames zien, verdere voorraadafnames zien in Amerika. Goed, dat weten we dan morgen in ieder geval. Oh, dat was het laatste plaatje wat ik wilde laten zien. Als je het hebt over aandelen die je zou willen hebben. Ik heb het al een paar keer gezegd. En kijk ook rustig de video's op mijn kanaal na. ExxonMobil is iets wat je zou willen hebben. Valero, een raffinaderij, zou je willen hebben. BP zou je willen hebben. En Equinor, daar moet je vanaf blijven. Dat zit in gewoon een neerwaartse trend, doet het niet goed. Dus wat dat betreft zijn genoeg keuzes nu te maken. Ik denk dat de oliebedrijven het heel goed gaan doen in 2025. Omdat ik verwacht dat kwartaal 2 tot kwartaal 4 van dit jaar een veel grotere olievraag zal meebrengen dan dat men nu denkt. En dat geeft de EIA ook nu al zo langzamerhand toe, want die waren uitgegaan van de groot surplus in het eerste kwartaal van 2025. We zitten nu al bijna eind januari, dus totaal geen sprake van een voorraadopbouw. Dus wat dat betreft, als je geïnteresseerd bent in olie en gas, dan is het wel tijd om er de komende maanden echt veel aandacht aan te geven. Dankjewel. Ja. Dat is helder. Ja, een van de dingen die positief zijn voor de olieaandelen is dat BlackRock heeft aangegeven van wij willen daar toch weer in gaan beleggen. Die hebben een tijdje aangegeven van ja, dat zijn we wat voorzichtig in. En nu hebben ze toch gezegd van ja, het is zo interessant, die markt, dat we daar toch weer in willen gaan zitten. Ja, en die praten over beleggingen van miljarden die ze erin kunnen stoppen. Dus dat geeft een stukje extra bodem in die markt. Als ze daadwerkelijk weer gaan kopen op grote schaal, dan gaat het om ongelooflijk veel aandelen. Dus in die zin is het interessant. Het is ook heel interessant om te zien van wanneer gaat Europa haar olie- en gasvoorraden weer aanvullen. Want dat is een spel tussen de bedrijven die hier die opslag doen en de handelaren die het willen brengen. En ja, deels is het natuurlijk contractueel al vastgelegd, maar er zit ook een heel stuk deel waar wij zeggen, ja, daar speculeren we een beetje mee, want dan kunnen we extra winst maken. En ik vind het wel prachtig om te zien hoe dat spel nu gaat, want ja, eigenlijk zou je bij wijze van spreken nu bestellen. Dat verwacht niemand dat je dat nu doet. Maar anderen zeggen, ja, ik ga wel in mei komen, want ja, ik wacht het wel af. En dan zie je dat de verwachting nu is dat inderdaad de zomer pas gaat komen, die bestellingen. En wat jij al heel vaak aangeeft, ja, die prijzen voor die zomer, die zijn op dit moment gewoon heel erg hoog, hoger dan nu.
En het feit is natuurlijk gewoon dat die landen die hebben, dat hebben ze ook gewoon gezegd in de pers ook. Kijk, zij snappen ook wel dat je kan zeggen, joh, ik ga gewoon lange termijn contracten afsluiten. Nou, dat willen die lidstaten niet, want die zeggen van, ja joh, maar als ik van het gas af ga en ik krijg warme winters, dan zit ik met allemaal aardgas wat ik eigenlijk helemaal niet wil hebben. Moet ik het verkopen met een verlies? Nou, dat is ook zo. Nou, dan is er maar één ander alternatief, is dat je gaat kopen nadat je precies weet hoeveel je nodig hebt. Hè. Dat is dan ongeveer eind maart, begin april. Hè. Weet je hoeveel er in de aardgasvoorraden zitten? Nou, er is een afgesproken Aggregate EU inkoopprogramma, dat ze zeg maar gezamenlijk die volumes bij elkaar optellen. En dan zeggen ze, joh, ik koop die maand zoveel volume. Hè, en dat gaan ze dan een beetje proberen geheim te houden, om de handelaren een beetje niet te veel informatie te geven. Maar uiteindelijk geven ze ook toe dat ze daardoor meer betalen voor hun aardgas, omdat ze niet willen dat ze onnodig duur aardgas gekocht hebben. Nu al. En straks blijkt door veel wind en zon en een hele warme maart, februari maand, dat ze eigenlijk veel te veel gekocht hebben. Dus ja, dat is eigenlijk het spel wat nu speelt. En ja, ik denk dat de aardgasprijs nu eerst omlaag gaat, ook in Amerika. En daar zullen aardgasaandelen ook last van hebben. En dat is het moment dat je dan ergens ik denk in maart, april aankomt. En dan moet je echt ja, jezelf vol gaan laden met aardgas. Want dat aankopen, dat gaat gewoon proberen. En we krijgen ook weer de winter in 25, 26. Dus ik vind het risico niet zo heel groot. Ja, dat is een mooie reden om onze video's te blijven volgen, want we zullen dat zeker vermelden als het weer interessant wordt om gasaandelen te kopen. Dus dat is aan de kijkers om dus ervoor te zorgen dat je iedere week toch eventjes deze video volgt. Ronald, dank je wel dat je er weer was deze week Graag en gedaan. we zien je volgende week weer. Ja, Houdoe! oké. Hoi hoi.